Ik ben Francesca van Tiel. Van Aliens op de dansvloer. Zijn we er klaar voor? Dan gaan we nu kijken naar Brecht. Astronaut Brecht. Die als het goed is, nu de ruimte in wordt gestuurd. Kom maar. Probeer de raket te vangen. Probeer ze te vangen, Brecht. Je hebt een slageruitjes, zie ik. Hij knalt tegen een raket aan. Kom op, Brecht, probeer er dan één te vangen. Dan hebben we een prijs voor je. Probeer er... Ja! Ja, heel goed! Heel goed. Nog eentje, probeer nog één keer. Ho, ho. Brecht, ho, ho. Ik voel dat ik gewoon de tv-ster nog presenteer. Lukt het, Brecht? Je hangt heel enthousiast in de ruimte, echt waar. Geef hem harde applaus, dat is eigen Brecht, hè? Lukt het? Oh, nou, goed. Heb je benauwd? Gaat het goed? Gaat het goed, Brecht? Oké. Leef je nog? Vond je het spectaculair? Ja. Ja, geweldig, hè? Brecht, ik begreep dat in de Ardennen is er €1... Oh, sorry. Ja, hier zaten net nog wat goudvissen in. Maar er is een Eurospace Center in de Ardennen. Klopt dat? Ja. Ja? Kan er een microfoon bij? Kom maar, Chris. Of durf je de ruimte niet in? We hebben speciaal voor jou een weekend geregeld. Jij mag een weekend op bezoek bij het Eurospace Center in de Ardennen. Vind je dat mooi? Ja. Graag gedaan. Veel plezier ermee en succes met alles.